Welkom guys, welkom bij een gloednieuwe video. Your boy Daddy Smalls. What's up man niggas? De enigste plaats waar we niggas kunnen zeggen. We zijn back at it again bij een gloednieuwe video. It is the biggest simp out here. Biggest simp. Simpy Smalls. Ik, de enige echte. En mochten jullie niet weten waar ik aan het praten ben, ik ben over de voorbije, denk ik nu al, 2-3 weken word ik simp genoemd omdat ik Emma Keupens nogmaals mooi vind. Anyways, vandaag gaan we eens iets helemaal anders doen in de plaats van vlogs, reactievideo's of storytimes. We gaan eens gewoon reageren op Belgische hip-hop, Vlaamse, Nederlandse hip-hop. We hebben mijn nigga Once One X featuring Milson 9. Ik heb Milson 9 al een paar keer zien passeren op Instagram, maar ik weet niet of hij echt hard is. Dat ga ik nu ondervinden. Ze zijn met twee, dus er moet waarschijnlijk wel iemand voor de melodie gaan en andere echt wel rappen. Het is Bandit Remix 2020. Ik weet niet wie dat er Bandit nog heeft gemaakt of whatever. Ik weet niet van wie dat die song is. Ik weet niet waar dat ze hebben geremixed. Maar Once One X is pretty far. Ik heb wel gezien op Instagram dat hij YNW Millie's in song Wake Up In The Morning I Got Murder On My Mind heeft geremixed. So yeah, let me check this shit out man. We gaan hier niet te veel tijd aan verspillen. Ik weet jullie hebben mij gemist. I love y'all. Let go. Yeah. Yeah. Oh. Oké. Okay. Oké, danspasjes. I let go. Gun lean. Als je bent in mijn taal, ga je me respecten. Ik ben met de keizer, ik ben niet met de echte. En ze weten dat ik niet lekker en dat ik. Wait. Hold on. What the fuck is happening? What is going on at this point? Yo, ex, oh shit, hoe dat op die beat drop is gekomen. Wow. Oh my god. Wow. That was amazing. Yo, laten we terug spoelen, man. Damn. Yo, that was straight fire. Damn, bro. Als je bent in mijn taal, ga je me respecten. Ik ben met de keizer, ik ben niet met de echte. En ze weten dat ik niet lig en dat ik blijf vechten. En die handen thuis op mij, ze moet ik echt gaan getten. En die bitch van vroeger hoe me nu gaan ballen. Maar ik zeg die bitch, okay. En niet meer gaan vallen. Oké. Okay. Bitch als jou, want ik ben bal in Bali. Neem ze jongens, ik ben weg, ik moet rennen. Yeah. Wie? Met de keizer in de ass. Wie? Zijt hij Namzi? Is dat... Wacht. Ik ben confused. Oké, a lot of rappers gebruiken niet hun echte naam. Zover was ik ook. Maar Namzi is toch niet zijn naam? Dat kan toch niet? Dat kan niet. Dat kan niet dat Namzi zijn naam is. Heet iets anders, waarschijnlijk zo John of Jack of zo. Of Boris zo. Kijk zo die niggas zo. Yo, heeft hij Namzi gezegd of niet, man? Ik ga vallen. Voor een bitch als jou, want ik ben bal in Bali. Neem ze jongens, ik ben weg, ik moet rennen. Yeah. Met de kast hier in de ass, en wat fris een beetje. In de club, ik weet het even, en die bitches keken. En ze weten, neem ze jongens, ja, die fris een beetje. Oh! Nu wil ze me, neem ze jongens. Oh, ik heb nu net ook tweede keer gehoord. Oké, Namzi is dus zijn naam, denk ik. Wauw, Namzi is echt zijn naam. Wacht. Oké, anyways, fuck it. Het is fucking catchy. Dat kan ik je wel meegeven. Like, hij weet wel hoe dat hij muziek moet maken. Dat is wel positief. Damn, bruh. Yeah, I rocks with it. I fucks with it. Hey, Milson 9 moet beter echt bodyen of hard komen. Hij moet niet per se Manzi zijn Manzi body op deze song. Maar hij mag wel hard komen. Want het is altijd, als er twee of meerdere niggas zijn, dan is er altijd een deel van de niggas of die melodisch komen. En dan heb je de andere kant die dan echt zo rap shit is. Dus Milson, please, I beg. Don't disappoint us. Please, do not disappoint us. Ik kan nemen, vroeger was in Nederland met mijn gaan flexen, baby. Op Facebook, ik
niks willen, ja je liet niks weten. Maar nu ben ik al steeds hoe je op mijn lijstje. Maar baby, ik wil jou niet hebben op mijn lijstje. Een paar bitches in de VIP en waar ik flex mee. Weet je wat mij zo blij maakt, maar echt like genuinely blij maakt? Hij komt niet met die rare Nederlandse accent, wat dat wij horen in al die Belgische artists die Nederlands accent willen doen. Hij laat gewoon horen van, yo, this nigga from Antwerp, bruh. And he don't get no fucks by none of that shit, bruh. He don't wanna be around all of that accent stuff. Hij houdt het gewoon real en hij toont gewoon van, yo, this nigga from Belgium. And that's what I respect. Like, no shades, no disrespect to alle niggas die echt gewoon songs maken op, in België, in Nederlands, en die dan een Nederlands accent willen doen. I mean, cool, you can do that. Like, Moba is een vriend van mij, en hij doet dat ook. Brian is ook een vriend van mij en hij doet dat ook. Dus ik heb geen idee, het is niet erg of zo, maar het is gewoon beter dat je gewoon je land represent, right? So, I fucks with it dat het gewoon real is geworden. En mijn jongens, ja, die nemen ook die kids mee. En mijn jongens, dat en jij dan boos, want ik nam ook je ex mee. Ja, ik kon niet meer denken aan die derde. Dat die Thomas en die zo voor die meiden. Het maakt niet uit, want die meiden moet ik vermijden. Grown up, nu ben ik aan het zoeken voor die cijfers. Ik kon niet meer denken aan die derde. Oké. Okay. Thomas en die zo voor die meiden. Het maakt niet uit, want die meiden moet ik vermijden. Wanneer komt Mils? Grown up, nu ben ik aan het zoeken naar die cijfers. Ja, die tijden, ik was onder in de streets. That's exactly what I was talking about. Als er twee of meerdere niggas zijn, is er altijd een kant dat melodisch gaat komen en een andere kant dat gaat rappen. That's what we needed in this tune. I'ma keep it real, man. Dit is hard. Dit is hard. Hij is al hard gekomen. Ik hoop dat hij mij niet teleurstelt. Ik ga ook eens luisteren over wat hij aan het praten is. Want meeste Nederlandstalige rappers be on some fuck shit. Dan moet ik vermijden, grown up. Nu ben ik aan zoeken naar die cijfers. Ja, op die tijden, ik was handel in de streets, nigga. Ja. Geen problemen met de blauw, ik was een free, nigga. Ja. Zijn de rollen omgedraaid, ik ben een domme jongen, jongen, jongen. Dus hij is eigenlijk nu aan het zeggen dat hij vroeger, toen dat hij jonger was, niet op die dumb shit was en dat hij nooit iets te maken had met politie. Oké. En dat hij nu wel een domme jongen is, dus dat hij nu wel fuck-upt bij de politie. Ey. Ik blaas te veel, nu heb ik schatten, man. Van kleine meus naar een jongen met veel problemen. Ik vraag me af hoe lang een nigga nog gaat leven. Want hoe ik ben is een zeer ongelijksoortig geval. Ze wachten niet op dat ik haal, maar totdat ik val. Wanneer was de laatste keer dat hij... Yo, yo, that's facts though, that's facts. Mensen wachten niet totdat je het gaat halen, maar ze wachten letterlijk totdat je gewoon gaat vallen. Dat is facts. Dit is gewoon een quote. Dat is gewoon real shit. Mensen hebben liever... Ze wachten liever op je flop dan op je drop. Snap je? En dat is fucked up. Mensen zouden elkaar meer mogen gunnen in deze tijd, man. Maar dit is een tune. Milson, je hebt niets teleurgesteld, oké? Okay? Als ik u nu momenteel een... Ik ga wachten voor op het einde van de video. Ik ga door. Nigga die zei dat hij je pek had. Fuck me, lopers, ze lopen pas wanneer jij het maakt. Maar wanneer jij er bent, zijn ze tellen, ze willen ze laten. Ken die tijden, we moesten rijden. Het Air Force, ze zagen niks met die spijkers. We wilden het krijgen, okay, dus we moesten strijden. We wilden het krijgen, dus we moesten strijden. Ik kon niet meer denken aan die tijden. Ja. Dat die domme zijn niet steeds zo voor die meiden. Ja. Maak niet uit, want die meiden moet ik vermijden. Grown up, nu ben ik aan het zoeken voor die cijfers. Ik ben niet meer... Hey, amazing song. I'ma have to keep it real. Hey, that's a tune, man. I don't care hoe dat je het ook draait of keert. Dat is gewoon een tune. Hype the flex, once one X, man, nigga. Yo, dit is een tune. Dit is een tune, my G. Hard. Dit is hard. Als ik het een cijfer mag geven op 10, is deze tune een 8.
Een 8 is solid, bro. Maar om een 10 te hebben, moet je me echt wegblazen. Maar dit is een tune. Dit is wat ik in mijn playlist zou steken voor in de auto. Dat is echt een song dat je speelt in de auto. Dus bij deze... Congrats, guys. Y'all killed it. Keep it up, keep it up. Keep it going, bro. Keep it going. Ja, dit was eigenlijk weer iets anders. Hè. Dit was gewoon iets wat ik nooit doe eigenlijk. Reageren op mensen in video's. Anyways, vonden jullie deze video leuk? Vergeet dan gewoon geen blauw duimpje omhoog te doen. En like, deel, abonneer. Volg me op Instagram. En this was your boy, Daddy Smalls. I'm out.